Kijk TV van locatie Brescisch. We zijn hier te gast bij Jo Hovenstad. Die zit in Doorgeplaten. En we gaan een vraaggesprek bij Jo. Vertel eens Jo, hoe lang woon je nu al op Brescisch? Van 1936, dus dat is 78 jaar zeker. Woon je zorgt ook nog voor je eigen kostjes op beetje? Ja, heel lekker. Ja? Heel goed zelfs. En veel wedstrijden. Je bent ook al lang bezig bij foto's. De PZC freelance gaan werken. Foto's maken, want zo breed had ik het ook niet en dat verdienen dat namelijk nog. En op een duur kwamen ze van TNP, die kwamen zelf vragen van ik hoorde nog een goede redelijk foto's, zou je dat voor ons ook wel doen? Op mijn verjaardag was dat, dat was mijn broeder hier en nog een beetje volk, ja had de telefoon, s'avonds. Zou ik keer even naar de kaai willen rijden, want Uilenspiegel die is gezonken. En die geredden die komen zo aan, wil je even foto's maken daarvan? Dus ik zei tegen mijn broer, je zou nog even een grapje gaan maken. Ik zei, ja dat is echt hoor. Wanneer ben je begonnen bij filmen joh? Dat is door jouw broer gekomen. De film dat deed dat die dubbelachtfilmpjes maken. Hè? Ja. Allemaal, dus dat deed ik al lang. Maar toen, Jaap, je broer, die had toen een camera gekocht. Een videocamera. Ja. Dus ja, het kwam de dekkels en hij kwam even bij binnen. Dus ik had dat ding gezien. Nou, ik was finaal weg aan eens. En dat was de eerste videocamera op Brescisch hoor. En toen, die weken daarop, ben ik naar Middelburg gereden. Heb ik direct ook zo'n videocamera gekocht. Ik was officieel ontwerper, op mijn eigen kantoortje. Maar ja, het zag een zachtjes aan maar aan minder af. Hè. Het werd hier allemaal minder, Biekerszoon. Ja. En toen op een duur, ja, omdat ik toch veel in de werkplaats was, want ik van alles. Hè. Allerlei, ja, ik kan er wel, misschien wel 3 of 4 patenten op. Niet op mijn naam, want die stonden op naam van Kerson. Maar ik heb bijvoorbeeld stoeltjes en al gemaakt, allemaal van dat spul. Het heeft nog tentoongesteld gestaan in de Derpstraat toen. Een miniatuur Meccano hebben ze gemaakt. Hè. Ik kan er hier nog wat stukjes van staan. Had busjes bij haakjes, ken je dat? Ja, een soort Meccano. Crescent Toys hebben we het genoemd. Ja. En daar kon je ook van alles van bouwen. Ja. En daar heb ik veel meegewerkt met dat. Tenminste, van alles van gemaakt. Al die dingen stuk voor stuk uiteraard gemaakt had, dan denk je, oh ja, zoiets hebben we ook nog nodig. Hey, bijvoorbeeld 45 graden, dat je schoortje kon maken.